Nou, we zijn vandaag in Amsterdam in Theater de Meervaart vanwege een hommage aan Connie van der Bos. Nou, en die vrouw kennen we waarschijnlijk natuurlijk van Roosje maar Roosje of Sjaakje van de Hoek. Maar eigenlijk deed die vrouw van alles. Nou, en jullie hebben wel degelijk een band met Connie. Vertel eens. Ja, nou die gaat heel ver terug, 20 jaar geleden precies. Toen moest ik auditie doen in Carré. En dan moet je je voorstellen, Carré helemaal leeg met 5 mensen met een bloknootje en een pen. En dan doe je je dansje, je monoloog en je liedje. En dan sta je daar in een soort versleten joggingbroek. En niet verwachtend dat ik het zou worden, maar ik werd het wel. En toen hadden we niet lang daarna de eerste kennismaking met de cast. En daar ontmoette ik Connie van der Bos, want die speelde ook in die musical. En om een heel lang verhaal kort te maken, wij klikten heel leuk en we werden bevriend en zaten naast elkaar in de bus, 150 keer het hele land door. En op een avond in de bus liet ze mij een cassettebandje toen nog horen met À quoi ça sert l'amour, het origineel van Edith Piaf en Theo Sarapo. En daar is mee begonnen. En dat werd, wie weet wat liefde is. Ja. Anno 2006 is het een klein hitje geweest, toch wel een week of 6 in de top 60, 70, 80 zou ik maar zeggen. Maar in ieder geval ontzettend leuk om te doen. En ik ben ook, Wim is gevraagd natuurlijk om hier te zijn. Ja, en daar hoorde Bult ook een beetje bij. Dus ik vond het toch heel erg leuk om hier vanmiddag ook te mogen zijn hoor. En dat liedje te mogen vertolken. Ja. Waarom hebben jullie dan, jullie twee, dat duet gedaan? Nou, dat is wel heel grappig om te vertellen, want Wim en ik kennen elkaar al 25 jaar, vanaf de tijd van Beep. Intussen heeft dat met hem allemaal, met Connie van der Bos, heeft zich ook in mijn Beep-tijd afgespeeld. En het grappige is, wij komen 1,5-2 jaar geleden bij elkaar in dezelfde musical van de Zonnebloem, en die heette De Diva's in Nood. Ja, en daar zat het liedje in, hè, van Connie en van jou. Ja.